Guess who's back? Back again. Stroepmoes back. Tell a friend. Nou, ik let die nou erop praten. Bedankt voor dit privéconcert, Drini. Alsjeblieft. Boeterbreien en Green het Sies. Welkom bij de eerste podcast in het Fries. En Harry en Rennie vertellen over verschillende onderwerpen. Welkom, Stroepmoes, de podcast. Hallo Harry. Oeh, dan weer een beste ademhaling. Cringe. Hey Harry. Hoi. Hoe is het? Helemaal toppie. Mooi. Ja. Zin in? Jawel. Fijn. We beginnen hier flat in. Ja. Mooi. Leuke aflevering al vorige week? Ja, machtig met Wiets even. Ja, heel leuk. Ja, dat is super. Gaan we leuke reacties op kregen van mijn heid. Die zei, leuke podcast. Duimpie. Ja. Nou, best gedaan. Ja, hij zei nog, hij wil graag een duimpje omhoog gaan, maar dat kost Spotify net. Nee, klopt. Maar wel op Instagram. Ja, voor maar mensen die dit luisteren. Je had geen Instagram. Nee, maar er zijn heel veel mensen die dit luisteren. En die dan onze post joggen. En die dan denken, dat ik neem net een like op je hand. Nee. Wat is er van Reni? Ja, dom. Vertel ze het even. Wie hadden hier een hele actie opsteld van je? Hele vol moeite verdienen. Je kan een fucking t-shirt winnen. Ja, gratis hè? Ja. Gratis. Ja. One of a kind. Ja. Of nou ja, one of 5 kinds. En dan wil je hem dat net? Even een like of een reactie. Hoe moeilijk is het? En even delen. Als tier te weinig. En even delen in die verhaal. Wat terugscrollen hè? Ja, dom. Hele dag op die ratterige telefoontjes. Maar onze post lijken homa. Ja. Hypocrieten. Ja, nou, als je hem no like, dan krijg je het weer echt net, ja? Nee. Toilet. Jammer. Ja, pech. Ja, ik ga hem zo wel 12. Ik gek. Nou, maar hier nog. Nou, die wil dus hij waar. Was die nou winnen? Wil je een shirt winnen van u? Ja. Bij een self-made design bij. Ja, pak even die Harry momentje. Rapson. Pak even die momentje. Wat kennen de mensen die no luisteren, die hebben wie krek afzeikt hebben, wat kennen die winnen? Je kan een t-shirt winnen en het design is nog, dat is een verrassing. Had natuurlijk wat een meidje mij stroepmoes en die had Harry maken design en ik wil hem maken t-shirts. Ja. En dus dat is eigenlijk Sponsored eigenlijk gratis. ja, een soort samenwerking voor wat hoort wat, zeg maar. En als je hem eens even opzoekt op Instagram, Stroepmoes de podcast, dan kun je hem daar even die foto vinden. Hier is wel duidelijk te zien, want er zit winnen shirt of winnen gratis shirt of zo zit er. Ja. En daar ga ik even een leuk verhaaltje bij maken. Was het al hier even dwamaast om het shirt te winnen. En aan het eind had het shirt houweld. Dus misschien dat er nou een luister die de bol houwelt. Zie je dan even op. Stroepmoes de podcast op Instagram. Hoe dan ik, probeer een manier vinden om u te bereiken en zeg gewoon, ik wil een shirt. Ja, dat maak ik via podcast.rtvnaf.nl. podcast@rtvnaf.nl. Maar is ik een mail naar sturen. Ja. Of naar de Instagram, DM of een reactie. Of op YouTube een reactie. Een like telt net, maar doch het wel, maar het telt net. Want dan weten we net als een borstel heeft. Nee. Maar wie wien wel even uit dat er gewoon wie een die 10 uur shirt erin moet. Ja. Oh ja, wat ook belangrijk is, let die maat even achter van die klien. Ja, dat ga ik er net bij zetten. Maar als wie dan de winnaars uitkiezen, ik dacht dan benaderen we ze hun wel. Ja, dat zie je. Van wat is je maat, welke maat wil staan. Daar ben dus maar 4 van maken, 5. En we gaan pruttel luisteren, dus je maat er weer wezen. Ja, rap. Oké. Zeg maar naar uw lijst. Die Ja, raar, ja. hè? Jongen, wie zit daar dan? Hè? En wie zet dan zo'n post online? En dan zei ik, Harry en ik ben dan beide beheerder van die Instagram. En dan ben ik... Doe eens altijd naar de koelkast, toch? Om die telefoon best snel in en te dan lezen. van tevoren dan heb ik Harry ook even van, yo, ik ga wat online zetten. Denk erom, ik kan even 20 minuten die telefoon uitbroeken, want hij ontploft. Nou, ja, zeg je dat. Dat is nog gewoon live of a celebrity. Live of a podcast maker. Ja. Maar goed, we gaan snel door, want dit is namelijk net zo'n Lang en aflevering. afluld. Dus die aflevering Get Oer. Jeelt. Doekoe. Money. Saaf. Ja. En dan komen we van de eerste vraag erin. Knaken. En dat is? Hoeveel zin is er in Jeelt, Harry? Werk. Oh. Werkje. Oké. Als een hinder. Nou ja, fair enough. Harry hinder. Nou, de oont er weer even wat. Harry is altijd, hij oont iets. Of hij let hoe zich herinneren. Maar hij let net hoe zich herinneren. Dus hij oont altijd alles maar.
Nou, dat is net weer. Wol. Nee. Ik bedoel, is net door die heen rennen. Doe ownst altijd alles, zodat net die gek maar die hak in. Dat ken. Ja, dat is gewoon die coping mechanism. Maar hoe verzin je? Ja, werk. Schilderijen verkeep ik wel eens een keer. Beetje kunstachtige dingen. Dus eigenlijk is dat ook wel een beetje hobby. Ja, maar ik wil wel professioneel. Ja, zeker. Ja. Maar doe haast wel eigenlijk wel van die hobby in werk maken. Jawel. En hoe verzin je het in knaken? Work. Oké. Nice. Alright. Hoeveel werk dan had ik vreeg mee? Nou, op papier 22 uur, maar eigenlijk altijd wel meer. Ik ga vaak wel... 33. Ja, 22 heel. Netjes. Ja. Maar ik wil eigenlijk wel even wat een diepgaande aflevering gaan deze keer. Oké. Dus ik wil graag even... Ik ga een paar vragen voorbereid. Mm-hmm. Die ben net heel jip. Nee. Maar als toen nou even Oh god. Als toen nou even wat vragen waarom stelst om me, die wel wat jipper binnen, dan wordt het misschien wel een jip aflevering. Ja, precies. Oké. Ik zet mijn best dan. Nou, ik zal even... Gooi me maar in. Wat vindt toe? Oh nee, wacht. Dit is echt... Wat vind ik? Nee, dat heb ik in te vragen helemaal net niet eens. Oh. Ja, dat is net anders. Ik ben net wekker. Hoe belangrijk is Jilt voor die? Heel belangrijk. Oké. Maar best dan doe werksters van die Jilt? Vaak wel. En... Soms kreeg ik het gratis. Last weekendje, 8 december. Oh. Kreeg ik gewoon samen Jilt, hè. Ook niks voor te doen. €20 aan voor mijn beppen. In de boezen. Ja. Maar doe... Dus ik ben volgende week een wijntje. Oké, maar ja, toevallig. Want ze viert het al. Oh. Nee, grapje, ze viert het net. Luistert u bij Beck? Nee. Oh. Ik heb geen idee wat dit is. Een podcast. Nee, ik had het nou net om inpakken heb verteld. Ik weet ook net dat ze het weten. Misschien had u mij door verteld. Maar... Misschien hadden we een keer uitnodigen. Ik zit me wat rond op Friesland. Dat ze op televisie kennen zien. Dat zou kennen inderdaad. Maar dit is ja. U sprak me die show wel altijd om Friesland. Ik ben echt diehard fan. Ja, die van mij ook. En mijn heid met me. Dus ja, u zei het. U zei dat altijd om Friesland op radio. En die dat ik altijd... Ik zou ook altijd om Friesland. Hè? Altijd. Kijk. Kan je ook nog een hele aflevering zien? Ik moet wel zeggen, heel eerlijk. Ja? Ik werk eerst altijd gewoon in Friesland. En toen ben ik op een gegeven moment naar Grens te werken gang. Mm-hmm. En toen vond ik dat zo erg dat ik naar Grens daar moest om te werken. Dat ik op een radio in de auto om er op Friesland ervoor hier. Want ik dacht, dan ga ik termijn even mijn dagelijkse Friesigheid of zo. Oké. Vond ik best wel leuk eigenlijk. En hoeveel is het verwier van dit verhaal? Echt alles. Ja, echt? Ja, dat deed ik echt. En dan kwam ik op het werk en dat was dan wel grappig, want ik werkte dan in Zuid-Harden. Noem een DJ, Friesland. Weet ik veel. Oh, wist ik al. Maar zie je dan best wel leuk verhaal. En het wie dan wel grappig, want dan kwam ik in Grens en dan kwam ik dus in Zuid-Harden en dan wie ik daar echt krekt in Zuid-Harden. Nou, dat is helemaal net 4 bij Friesland wij. Mm-hmm. En dan begon die radio te storen, jongen. Gewoon krekt af, kwam ik gewoon uit Friesland. Dus dan dat Omroep Friesland het meer. In de danger zone. Ja. Maar ik vond dat altijd... ik ga nou wel eens Omroep Friesland ervoor. En dat vind ik oprecht wel heel leuk. Dus als je hem nou even een leuke fans gaat willen, die het echt nog even een leuke podcast met zien te Fries, nodig je u gewoon even uit. Alsjeblieft. Wie vreeg je er verder net om of zo? Nee, het was spontaan wijze natuurlijk. Ja. Maar dat we erom smeken. Dom. Oké, wie ben hardwaald? Ja. Wie gaan even verder? De vraag, wie maakt geld gelukkig? Nee. Maar dat is mijn vraag gewoon die. Leni. Maak het Jill die gelukkig? Nee. Nee? Als ik die nou €400 jou is, dan bliert? Nee. Is boos. Nee. Neutraal. Ja, wat oké. €400? Ja. Oké, €1000. Nee. €10.000 cash. Handje contantje. Ik vind het altijd leuk als ik er van werk. Want dan ga ik het verzinnen. En ik vind yield creëren, prima. Bullshit. Oké, Dus dan zie je... einde aflevering. Had je nou iemand binnenkomt, ja? Die komt binnen. En die zei tegen mij, waar wordt €10.000? Dan zei je, ja man, Harry? Ja. Ja? Ik weet al dat het maar mee deelt. Nee, ging net aan. Ging net aan. Nee,
Was net de helft stiekem? Nee, hoeft net. Oké, nee. best mooi. Alsjeblieft, kom hier, alsjeblieft. Wat schijn, hè? Kom alsjeblieft. Kom door. Nou, hier, er is niemand. Nee. Dus ik zou weer een experiment voor mij. Vertel. Nee, ik ga gewoon echt door zoiets. Op dit moment leef ik prima. Maar het yield wat ik ha. Dus ik hoef net per se meer yield als wat ik nou al ha. Dus het is leuk. Dan kun je misschien even een keer vaker op vakantie. Of doe je even een keer naar je autokeepje. Mijn auto riet nog. Ik ga een dak boven mijn hollen. Ik ga dagelijks eten. Net omdat ik dat zelf betaal. Hè. Maar wel omdat ik dat ha. Ja. Oké. Dus nee, yield maakt het absoluut net gelukkig. Yield maakt het leven misschien makkelijker. Maar stel de soest kiezen maar tussen meesken om die heen of yield. Of meesken om die heen en zonder yield. Zonder dat ze een pretty yield hast. Oh, ik stel mij nog niet. Nee, ik snap hem. Dan haast toch volle leven meesken om die heen. Toen die eigen meesken steeds maar. Net random meesken. Nee, die eigen. Ja, oké. Jawel. Toch? Wat maakt het yield dan uit? Sorry. Maar ja, ik ga nou helemaal niks. Dus ik ben nou ook wel gelukkig. Ja. Gelukkig bedoel ik. Maar ik ga wel zoiets van, ik weet gewoon, als ik gewoon heel veel yield had, dan kan ik gewoon maar het yield, kan ik wel investeren in dingen. Dus mijn kunst bijvoorbeeld. Jawel, maar... En dat is gewoon handig om het te gaan. Maar wat ik dus zei van, als ik het gratis kan helpen bij de winkel en ik hoef er net een soort van betaalmiddel voor te aan, dan hier ik wil best doen. Ik hoef net per se die papieren niet meer aan. Of die euro's te zien. Nee. Oh, ik had trouwens van mij een keer een gesprek gehad over hoe het liedje zo als het zoveel miljoenen op die bank is. Oh. En toen zei ik misschien dat er dan wel puntje zit. Of dat het bedrag dan gewoon liedster wordt, zeg maar. Dat de letters liedster worden op de cijfers, zodat het hele bedrag erop kan. Ik zeg laatst een programma van... Ja, even snel voor de duidelijkheid. Ik en Reni gaan een gesprek al gehad hoe het eruit zou zien als je op een bepaald punt komt op die Rabobank app bijvoorbeeld. Wat er dan gebeurt met dat nummer. Ja, maar toen ik zeg dus een programma en dat wie Kees van Spek. Ja? Ja, en dat wie mij en die wie maar dat wie diegene wie uitkocht was zijn baas. Dus die hoefde net meer te werken of zo. Of weet ik veel. Die koe op mijn vroeg pensioen. En die hier dus die niet bad €200.000 op rekening staan of zo. En hij zei dat er toen puntje stief volgens mij. Wanneer dan? 200 en dan een punt en dan 0 en dan punt. Misschien. Of 0. Weet ik net. Ik had dat net vragen. Het was net een gesprek. Hij zei gewoon even snel tussen neus en lippen trouwen. Dus die puntje. Ja, oké. Maar dus het bedrag past er net op. Misschien zijn er mensen die het beamen kunnen. Misschien is het wel leuk. Als ik even een screenshot maak van mijn bankrekening. En die zet ik op onze Instagram. Dan kan meestal ik zien hoe dat eruit ziet. Als er dan op een bepaald bedrag komt. Dus het net meer op het dingetje past. Oh, dan kist je even doe beaamst het nou dat er dus puntje zit. Want hoe kist dat zien? Ja. En er zit zo'n liedstraatje zit daarboven. In kwadraat. Oké. Ja, ik hou heel op een bank. Op een pas. Ja, dat is het verkeerd. Dan iets erger. Maar even zien. Geld maakt niet gelukkig. Nee, zeker niet. Alleen even zien. Ik zit even te denken. Geld maakt het leven wel makkelijker misschien. Maar net, dat is net de definitie van geluk. Ik vind altijd wel een beetje van yield. Ik denk dus dat heel veel mensen die hadden een soort van idee dat hun stel je voor, doe maar bijvoorbeeld al je dingen betel je maandelijks, ja? Ja. En doe hast heel iets is struggelen, ze zo eigenlijk in die holle, maar van ga ik wel genoeg, dat ga ik bijvoorbeeld mijn squallenbank betel je. Ja. En dan maak ik wel zwaar dat er genau op die bankrekening zit. Want ik zet het dan aan mijn spaar en dan ga ik een spaarrekening en daar kan ik net dingen al helden. Voor mijn eigen veiligheid ook dat. En dan straat ik daar gewoon heel het yield op. Maar dan maak ik wel zwaar dat ik yield op mijn lopende half voor die voor dat yield. Voor die squallen. Voor die €400 die elke maand betaal je. En als ik dat dan doe,
dan had ik wel eens een beetje de angst van zit het er wel op? En dan moet ik rekening daarmee houden. En ik denk dat heel veel mensen die verslaafd binnen onjild, die hebben gewoon constant de angst dat ze ooit net genoeg krijgen. Of ze willen wij misschien eren, zoals wat ze een keer mee gaan maken eerder. Of dat ze, weet ik veel. Dat ze gewoon net genoeg binnen, omdat ze dus net genoeg jild hebben. En daardoor kregen ze dus de angst dat ze een keer in de schulden komen of iets oors of weet ik het al wat. En daardoor was er dus constant dat jild meer. En daardoor, als dan op een gegeven moment genoeg jild had, dan had ik nooit echt besef van ik had nou genoeg jild. Want toen had ik gewoon altijd die angst van ik wil eren of zo, denk ik. Ja. Of toen was ik gewoon heel graag riek worden en toen had nooit komt op dat punt als het echt een gevoel kreeg van ik ben nou riek en nou is het goed. Nee, maar ik vind dat eigenlijk zwak. Als leeft om riek te wezen. Ik vind het ook niet dom, maar ja. Want ik get het leven net om. Als hij het leven omgang, dan hier heel veel dingen net bestaan, denk ik. Mm-hmm. Als het alleen maar gang om yield. Want ik vind dat gewoon een beetje. Ik snap wel dat yield fijn is. Misschien ga ik wel makkelijk praten omdat ik net een prutte yield ha. Mm-hmm. Maar, ik ga wel een prutte yield. Ik kan wel zeggen, ik ga net een prutte yield, maar ik ga wel een prutte yield. Nou, net per se heel veel, maar gewoon. Dramatische stilte. Ja, ik zie dit ding, hoe ik dit nou in oplossen moet. Want nou kom ik ben ik miljonair of zo, maar dat hak net. Ik ben net nou, dat was genoeg yield om rond te komen. Ja, ik ga gewoon prima inkomen. Mm-hmm. Dus, dan ga ik misschien ook makkelijk praten, omdat ik net bulten centen ha. Had ik nou bulten centen ha, misschien praat ik dan wel heel loos hoe yield. Mm-hmm. Misschien denk ik dan wel van, ik snap net dat ik ooit zonder al dit yield leven kon. Ja, maar dan werd ik eens gewend om die nieuwe leefstijl. Ja. Dat je dure meuk was kebi, was eigenlijk het nodig is. Ja. Maar ja, oké. Nou ja, correct als dat er is zo'n Famke op TikTok. En die, van mij heb ik dat toen verteld in die vrije tijdsaflevering. Dat kan ik nog een keer vertellen. Er was zo'n Famke. Oh, die aflevering die we op Negadien. Die net uitzonden is. Ja. Vertel. Ja. Stoot even in het tafeltje, jongen. Nee, mijn knibbel is stief. Oh. Ik maak even naar de dokter of zo. Naar de fysio, weet ik veel. Ai. Ik ga een zere knie. Grote ouw. Sukkel. Ja. Nou, er is dus een Famke op TikTok. En die misschien ben je maar een keer zien kwam. En ze had cash cow channels op YouTube. Mm-hmm. Heeft sinds bulten meisjes. Wat is een cash cow? Dat is filmpjes op YouTube zetten. Zonder in eigen gezicht te broeken. Mm-hmm. Dus bijvoorbeeld de top 10 mooiste huizen. Top 10 mooiste auto's. En dan gewoon plaatjes inletten. En zelf erachter praten. Mm-hmm. En daar had ze dus afgeleerd met verzinnen. Dat ze nou 23 of 24 is. En ze is gewoon miljonair. Multimiljonair. En ze is nou met haar vriend. Die is dus echt miljonair. Want die had datzelfde niet in. Hadden ze een adventskalender gekocht van Hermes. Oké. Hermes is een best wel duur merk. Mm-hmm. Dat zit wat in dezelfde range als nou, adventkalender met chocolade is dat toch? Nee, elke dag een cadeau. Van Hermes. Wat voor cadeau? Gewoon het domste ding. Het maakt toch in zijn dozen passen? Nee, ze had gewoon onder de kries bij hem. Of ze had gewoon in hun huis. Gewoon een stapel met cadeaus. En dat had Hermes al even van hun impact. Wow. Ze had daar gewoon zo'n personal shopper. Oh. En dat wie een adventskalender ter waarde van €100.000. €100.000. Jeetje. En dan gaan ze elke dag even... Zonde. Ja. Voor die troep. Had ze 28... Wat is het dan? 28, nee, gewoon van alles. Sieraden, ding van hun baby die het komt. Ze hadden eerst een puzzel gekocht van hun baby. Die nog in de buik zit. Van €100.000. Ik heb wat aan de bak. Een puzzel van €100.000 van Hermes. Jeetje. Waar doet dat? Ja, sorry, ik vind dat echt... dat vind ik nou echt... Dan wist ik gewoon oprecht net best maar niet heel helemaal. Nee, ik weet wel een adres. Ja. Het is nog een adres, ja, maar op internet is het. Ja, is het maar leuk. Nee, boeien. Nee, dat kan het. Oké, still gewoon complain. Meer rocks, maar denk ik, ja, weet ik.
Maar maak er niks. Maar... En bij me thuis komen, alsjeblieft. Ik wou je dan niet. Had je hem pro de yield brengen? Ja, had je hem yield brengen? Kom maar. Maar wat vies toen pro de yield? Ja, dat gaat wel richting het 10.000, denk ik. Ja? Ja. Doe net? Miljoen, denk ik. Ja, miljoen. Dus du bent zo'n persoon die dan €1 miljoen pas volle yield vindt. Nee, net pas. Oh. Ik weet niet, wanneer... Nou ja, wat is het startpunt? 10.000. Ja? Dat vind ik echt mooi. Jongen, als ik dat win, dan ben ik mooi blij. Dat gaat al eerst zo in de Ja, maar spaarpot. 4.000 is er ook al een prutten. Ja, 1.000 is ook al een 4.000 is ook wel vol, maar 4.000 is maar... Oké, wacht. Het verschil mij... Het yield verzinnen ha? Of het yield samen creëren? Nee, creëren. Gratis. Oké, maar dat hier kan het bij zijn. Ik vreeg gewoon wat vies doen pro de yield. Ik zei net wat vies doen pro de yield om te creëren. Nee, dat maakt meer. Oké, dan stel ik nog even de vraag hoe hij stellen. Oh. Wat vies doen pro de yield om te creëren? €10.000. Oké. Dat is ik dan krek. Wat is dit voor podcast? Nou ja, raadlarig trouw het idee. Nou, het gaat super. Ja. Het gaat flat. Top. Maar Eusjen, ik je nog even wat oors, want ik ga je een lietse anekdote, ja? Oh. Ik had dus laatst een yield. Net een lang verhaal, hè? Nee. Oké. Ik had dus een yield. Ik weet niet hoe toe. Ik kap er een iets vraagje erom, ja? Wanneer baalst toe als tu yield uit haar zoon en dat is eigenlijk, daar hast eigenlijk niks aan. Bijvoorbeeld, tu betaalt €40 voor iets. En tu kreeg net hetgene wat het waard is, kreeg je net weer waarom. Dus tu bent nog die €40 eigenlijk kwijt. Wanneer zoiets wijzen dat tu echt ervan baalst en wanneer denkt boeien, het is maar €4 of Oké, maar bedoel je dan qua waarde van het yield, hoeveel als dan uitjouwt wanneer als baas dat u hast of gaat het om het product was dan... Nou, zo, ik zal het even snel uitlezen. Ik hier dus iemand die me een e-mail stuurt en in die e-mail daar stuur je in hey, hello, if you want to be nou, als ik in hun kunstmagazine woer. Vet. Dus ik denk, oké, best. Ja. Ken wel. Dus ik zocht daar op die website, ik typ het al in of zo. En dan kost iets van €30, €40. Iets in de tijd tussenin. Ja. Dus, nou, ik denk, weet je wat? YOLO. Ik betaal je dat gewoon en dan kom ik in die ding, in dat magazine online. Ik kan ze te bedrukken. Maar ik denk, ja, hoe erg is het nou om dat gewoon even een keer te gaan, omdat het werkt. Ja. Dus ik zet mijn naam daarin. En ik betaal je dat hele dingetje. En wat gebeurt er? Ze zei me om 1 november, of nee? Nou, 1 november, 12 november, dan kreeg je een mailtje. En als je dat mailtje haast, dan kan je zien wat het goed is, wat er in het magazine zit. Dan kan je nog controleren. Als dat dan controleerd haast, dan gaan we het erbij inzetten. Ja. Dus op een gegeven moment komt die data, en ik kies die in de agenda zetten en dan kreeg je een mail. Dus ik denk al, Dus, scam. Ja, dus ik denk, ik let het gewoon boeien. Ze zetten het er wel in. Dus ik wacht tot dat ding uitkomt. Nou, per dag later kwam het ding uit. Zorg ik in dat magazine. Ik is ziekje en klik. Ik denk, jongen, waar ben ik? Waar is mijn schilderij? Waar is dat ding? Dus ik klik. Echt 80 pagina's of zo. Nergens te bekennen. Ik wie er net in. Ik denk, jongen, dit is mooi. Gewoon oplicht. Dit is een mooi zaakje, jongen. Ik ben mijn yield kwijt. Dus, €40 fout. Dus ik mail die vrouw. Nou, misschien is er iets fout gegaan. Misschien heb ik net accepteerd dat ze dan denken, ja, dan doen we het er net in of zo. Dus ik mail die vrouw. Kreeg meteen een mail terug. Uw e-mail is niet bereikt, want dit e-mailadres is niet, bestaat niet meer. Yo. Oh my god. Vervolgens, ik denk, wat is dit nou? Dus ik nog een keer en ik mail via hun eigen adres en dan kreeg ik geen antwoord. Dus vervolgens, ik denk, lid maar. Het is €40, mooi voor je, maar helaas, pindakaas, lid maar. Nou, zie ik dus, hier kreeg weer een mailtje van hun. De december-editie. Ik denk, nou, een meidje nog wel magazines. Dus, ik denk, nou, fuck it. Ik bedoel, ik denk, ik kan me iets killen. Ik mail nog een keer. Ja. Dus ik mail hun en ik denk, nou, ik ben nou helemaal stoer, man. Ik zei helemaal van, ja, nee, ik ben net in dat magazine kwam en baal ik eigenlijk wel een beetje van. En ik denk dat ik maar contact opneem met de politie en dan bla bla. Ik denk, een beetje angst opjagen, toch? Ja. Gaan ze toch nog wat... Dat ze ervan schrikken. Ja. Kreeg een mailtje terug. Zit daarin.
Ja, net zo mooi om te jaren. Dat we die negeerd hebben. En dat klopt net helemaal. En wat apart. En dus Jess gewoon in die van november. Huh? Ik denk, Nee. Dat ken het. Ik zit er alleen onder. Ik klik erop. Stier ik er gewoon in. Huh? Ik stier er gewoon in. Waar stier je staan? Ja, weet ik veel. Ik stier er gewoon in. What the fuck? Jongen. Toen was helemaal zijn. Toen was politie die de... Ja, ik stier die gewoon. Ik kan gewoon zien. Oh. Best echt een stumper, hè? Dom. Maar daar ben mijn Maar vraag. dus dan best eigenlijk achteraan net scamd. Nee. Dus maar positief ik denk einde. achteraf stiekem ik wel zoiets van wat nou als ze gewoon snel toevoegt haar. En dat ze gewoon... Ach, tuurlijk net. Nou, maar net Safrem. Maar waarom wie die e-mailadres niet meer? Bestand die niet meer? Waarom? Misschien wie dat wel een e-mailadres was net op reageren koest. Dat haast toch van die e-mailadressen? Nou, eerst zie ik wel reactie van die vrouw. Oh, nou ja, oké, dan zie ik zou maar jou gewoon even een mogelijkheid, hè? Nou, oké. Maar we zitten al bijna op 30 minuten. Oké. Dus mijn vraag eigenlijk, om dit een beetje rond te meten. Wat is nou iets waar toe denkst, je stapt het voor mij. Nou wil ik me heel terug gaan. Neem die tijd vooral. Sorry, ik moest even een gapje. Ja. Even denken. Wat er gebeuren. En dan ga ik het ook bijvoorbeeld... Yes, kraakje in mijn hoor. Ja. Doe haast eens eten. Wie net lekker. Eerst zitten. Nee, ik zei dat nooit. Oké. Ja, tenzij dat het koud is of ik heb bijvoorbeeld een vlees besteld en dat is net geer. Nou, ik ga wel eens dat ik dan bijvoorbeeld... Ik ben best wel beïnvloedbaar. En dat ik dan bijvoorbeeld op Instagram of TikTok of zo... kom ik dan een reclame te zien. Oh ja. Van kleding. Ja. Ik denk, leuk, bestellen. En dan blijkt het gewoon van dat skietkwaliteit te wezen. Oh, Dat Shine of AliExpress dingen. Ja, maar dat is het wel op zijn officiële site besteld. Steeds maar. Ja. Dat is een aanhalingstekens. Ja, mooi trucje dat. Van die eerkes. En dan kreeg ze binnen en dan is het gewoon een lieke dun als een visnet. Ja, dat is matig. Steeds maar. Ja, dat is het gewoon tekst die, Maar dat kan ze dus net terugsturen, toch? Ja, soms wel. Oh, soms wel. Maar dat doe ik nooit. Maar bij die AliExpress vind ik het altijd maar lastig om dat terug te sturen. Ik ga wist je wel een keer oplicht. Doe? Ja. Oh? Maar ik ben net dat verstandig is dat ik dat steeds niet hoor. Doe dat maar net. Oh. Dan ligt er mooi zo'n cliffhanger. Oké. Dan was het graag zitten. Nee, is het wel stoer. Nee, ik ben een beetje bang dat ik... Vond het nog een leuke aflevering, want we ben alweer aan het einde kwam. Ja. Mooie cliffhanger. In de aflevering Jenij gaat er een misschien toch wel vertellen dat hoe ze Shine het oplicht. Who knows? Who knows? Ga je nog leuke onderwerpen met wie je toe hakken? Laat het dan vooral even weten. Want we ben wel benieuwd wat voor onderwerpen had je hem bepraat hebben. Ja. En in de volgende aflevering, mocht ze er interesse in hebben we een special aflevering. This is different than the other afleveringen. Because this is a Christmas special. Is dat volgende week al? But it's not a Christmas. It's not about Christmas. Het gaat net ook Christ. Maar het gaat gewoon nog iets anders. Maar oké. Het is wel... Nou, dan gaan we betekenen waar we het dan nog gaan. Het gaat wel met Christ te meiden. Oké. Maar is dat volgende week al? Ja. Oh, het gaat dat hut, jongen. Het viel eigenlijk echt... Dit hier is echt voorbij verleen. Ja. Het viel echt als het correct had naar West. Als dan gaan we correct op het cruisepunt stingen met die caravan. Het ging net zo even. Ja. Nou, bedankt. Tot volgende week. En je hem... Laat even een reactie achter. Like. Volg ons even op Instagram. Stroepmoes de podcast. En deel dat even met iedereen. Ja. En dan checken we hem volgende week weer. Doedels. Later.